is uw naam? Sunil. Wat is uw genezing geweest? Mijn genezing is geweest kort ademhaling. Ook. Nou, wat houdt dat in? Nou, dat houdt in dat je op bepaalde tijden geen voldoende ademhaling kan krijgen door de longen. En ja, je kan s'avonds ook niet slapen. Hoe lang had u dat? Nou, bij kans 8 maanden tot een jaar. Tot een jaar. Tot een jaar, ja. Bent u bij de dokters geweest? Ja, ja, ik ben bij de dokter geweest, bij de arts. Eerst probeerde hij met de tabletten, maar dat... Wat voor tabletten moest u gebruiken? Ik kan me niet meer herinneren, maar het zijn Ventolin tabletten en... Hoeveel tabletten per dag? Nou, 5. Elke keer dat ik kort 5 tabletten per dag. 5 tot meer zelfs. Bent u hier alleen of is hier iemand van de familie? Uw vrouw is daar? Is het waar wat hij zegt? Moest hij 5 tabletten per dag inslikken? Jawel. Hoe erg was zijn situatie? Het was erg dat ik soms mijn gezicht moest schuilen, want er waren momenten dat hij helemaal geen adem kon halen. Want dan, ik werd bang en het leek alsof hij anytime kon doodvallen. Zo erg was het, jawel. U leed ook daaronder. Ik kan niet slapen, want als hij niet kan slapen, hoe ga ik kunnen slapen? Was er een dag of een avond dat je dacht, mijn god, dat is het? Ja, er was één moment geweest dat ik helemaal uitgeschakeld werd. Helemaal, ik was helemaal... Hoe zijn jullie te komen weten over de kerk? Nou, we hebben via de media hebben we gevolgd. We keken naar u, hoe u het woord van God bracht naar voren. Hoe lang bleef u kijken naar het tv-programma? Nou, vaker keken we. Ja, vaker keken we. Ja, vaker keken we. Je besloot er te komen. Jullie zijn hier nu en hoe zit het met je gezondheid? Nou, heel goed, prima. Ik kan normaal ademhalen, normaal slapen. Kan je goed slapen? Heel goed. Is het waar wat gij zegt? Ja, ik kan nu goed slapen. Goed slapen. Nu slaap ik zelf dat ik hem moet wakker maken om op te staan.